Vanmiddag bleek tijdens de rechtszaak dat voor de advocaten belangrijke passages uit de verhoren niet in de officiële verslagen terecht waren gekomen. Zo zou zeker een van de verdachten bekend hebben gelogen te hebben over haar leeftijd. Ze zou gezegd hebben 16 jaar te zijn. Ook is voor de verdediging van de verdachte niet duidelijk of de seksuele handelingen nou echt onder dwang hebben plaatsgevonden of niet. Volgens raadsman Zeebrechts wordt het bewijs dat het hier gaat om een zware verkrachtingszaak steeds dunner. Ja, heel dun. Ten aanzien van de belangrijkste strafverzwarende aspect is dat heel mager, ja. Ja. Welke belangen zijn gediend om de verdachte nu op vrije voeten te stellen? Nou ja, er is gewoon geen bewijs meer. En het bewijs wat er is, daar is gewoon veel twijfel over. Hè? Dus laat de verdachte maar thuis afwachten. Er is gewoon eigenlijk geen reden meer om ze nog langer vast te houden. Voor justitie ligt de zaak anders. Ook als er bijvoorbeeld gelogen is over leeftijden. Toch blijft de verantwoording bij de verdachte liggen. Wij denken dat er wel erge dingen zijn gebeurd. We hebben te maken met jonge meisjes die met veel mannen seks hebben moeten hebben. Al dan niet onder dwang. Ja, je kunt dat een normale gang van zaken vinden, maar wij vinden dat in elk geval niet. Die dwang staat voor justitie vast? Ja, in een aantal gevallen wel, in andere gevallen ook niet. Maar dan nog steeds zeggen we, er is sprake geweest van een zodanig leeftijdsverschil dat ontucht oplevert volgens de wet. En ook dat willen we niet hebben. Ook als de dames gelogen hebben over hun leeftijd? Ja, die leeftijd is in die zin geobjectiveerd dat van verdachten wordt verwacht dat ze zich wel degelijk verdiepen in de vraag hoe oud is zo'n meisje nou uiteindelijk. Met andere woorden, het komt voor hun risico als zo'n meisje toch jonger blijkt te zijn dan ze aanvankelijk heeft gezegd. De rechtbank zal vandaag nog uitspraak doen over de voorlopige vrijlating van de drie. Aan de advocaten van de verdachten zijn inmiddels de volledige verhoren op CD-ROM beschikbaar gesteld. De echte rechtszaak zal daardoor uitgesteld worden totdat iedereen in de gelegenheid is geweest de urendurende verhoren te bekijken.